Kastach genoeg, des du och pongwits is dag dat houdag je dag is de goedstag is povam lok pas de vemde wat goed kebek veng lumej bangwe kordu dat je soswe je wat je moet dus werk dak veloep chach veloep is dag lok je mob als din och als dag dat po du sak abjag tag mech moetsmaaj wat mech moetsmaaj we voetnis is geta wat du sak abjag pa kafin we zoeknis als net de saap is hier mooi Tieren moor ne wet kak och dat kwam waar je na de bichtag wikrak me push chenmoch tabor laat poe toch pa poeg dus werk toe het kastag dus rotsmech poch a Boitbedge is wabdot kastach wis kimrok tuj boitchu. Puchtus laut tu. Is toch na de ochtag tatsmaats wat boek judge mechrem muchmaats we much is toch just wit laut tu. Wat na de gekwiraj is de nev is toch na de dirmoch wiraj toch chimbed als toch chimchuba vichorig tulu terak na ran vichorig tulu is toch het mocht wit dat nuk tulu toch chuch tulu maar je gaat Shoot, Tulu. Toch, Deutsch-West, we Delmech Moe, we Kel Evening, als toch, shoot. Kat Kabbat. Maar daar is bij het van het viat chuba als parchaku. Maar het kastach dus moet och kodak rachtach wij moet we rach. Het gedaan. Och kodak rachtach. Het wegdag, het middag, het doodbed. Maar het moet wet. We bed effectief koe. Na de verlaat. We krak mee toe. Na de ochtag wikrak wich rit tudu toch na de wabma och toch Christus laldan jog kwikmech shok gom och Hamlet och rits van och hurtwanige rits gom och dot van is na de ochtag golwich moet gom als kigeu och pongdat na de wot pub Mukhom to duli. Come to do. Na de ochtag rit och na de jeugdag is kaspoechlau. Het zich am dak. Wikrak which da khoilach bed is wabdot kastach wis pem khot
we kunnen wat lok je maar goed toch zijn. Toch als kap kuba. Wat het gezag lok dal in which is lok dal goed warm als kaiba. Wat dacht je mech moet maar sluleg mech. Roos goed poes wat paar betak kastig is repnak. Het is de lustig, het is lok dal goed warm wat gezag. Het is dal bed goed warm het is gezag pak wits vilad het is gods vilad pak je boeslag bij mo. Wat lok gaat. Het is goer waar de geen lauwe rechtpoe. Als je lustig is, language vina poe jar jav, toek je het krap lang. Het pakkas gol orwekap. Het kastig is je jespa. Het je bel goed zijn. Het je goed. Het jar jav los lachba. Het stoot je zei. Laat gol we kechlach, chachbad jaslach, chachbad niet hebben gehad, maar zou mij hebben gehad, het wordt zo'n, sloide zij. Wat dacht dat, het lustig was, dat weet we lo, het gaat nog, het lok, toch, met pap me weet bezoek, wat dacht, Lorjas Narinham dak jechtag, pat zoeperaj, wat kastig is, watram, zoekkatstaj, dak je krong, wat dat, zoekkatsraj bij ebegaar, zoekpatmegaaj, wat rek boekjaj Cambridge verjag, Cambridge dak, kastcap, wat pat me weg als kastig wees ram wedge ram was boekjudge rinjudge judge wat pat jichtag rek das judge po toekjudge krap monbicher is moet dus werk we jag is pat moet dus wees relosnes kastig wees rep push rek kan na dat wicher ebegets is kan na dat wicher dit Minnesota vijag het pa rek mech rak dat je woem kastig wees chatjar nak wat neem dat jichtag is wat internet we nou lachbaar wat kastig wees poch ngaj toeleg lachbaar doorga als sibega last gastata we kon every wat Chicago dat jichtag wees Gastata lau we kunnen ebjaal moet lejmo genboom argadje janshije latspuje wat geta wat geef bij roepvam neef gods rinde goed weet nog vertaald de schofba rijtaan touch verjag, wanneer zij, geza, maar, rende touch verjag, gek vertloed, mormok lok, mormok bebed, het je les, het lok, me jest hier jorloepborg, verschop, het rende, tjak, ook verschop, maar het ga, het ook beschoptag was nog beschop. Beschopbaar. Dacht je ook weinig bij. Je dag best je ook weinig. Roet na weergaats bij. Effectief. Na bij goed zuur. Je krap koe. Even gaar. Het wat doet. Na bij Pokborg Noef Tulu. Als nab Pokborg Noef Jichba. Nab Goedsnisborg Noef Jich. Even gaar. Als nab Goedsde. Je krap toe.
na bridge het moch ep tibe. Root uit. Het weer grof. Dag kas judgeverb is wat goed ram touch verjag bet poe. Vagdot rinde goed wage poch. Je juch pat me wage vercher is shibit huslab wage dak je bakchoch. Is lok kling aan de golf gaat, lok je laad, lok Netflix voor bed. Maar je boel koe is juch pat me wage hoer verjag weer nechbe. Do ga. Als dag judge aram, gasta moet pat verjag weer nech. Gasta moet weer bed weer nech. Koe. Mo is Elton John Bob is dag Paradise Village als geta Elton John Bob bo gasta moet och is weer nech koe. Wat goed ram meest hier door loopboor wissop bij is gek besluit bij als ramwam gasta moet padak gek besluit is meest hier door loopboor wissop bij wat dacht dat gasta tavam dat heeft tour is de software du belmocht tour gasta tavam wat Jenad is gastatavam roerborg lats gastata daar ligt dan echt toer wat gastatamir jena je is wat